voor het NK. Want dan weten we hoe hier gesprongen kan worden. En hier komt Isbrand Kaleman, die zit heerlijk in de stok en die krijgt de tijd wel wat uit de richting. Maar wat een fantastische sprong. Ja, het is gewoon geweldig. Al die uitdagingen die elke keer weer zien komt. En gewoon dat je het hier op het platteland zich om de heen en je krijgt die sport boven. Dat is het mooiste wat er is. Ken ik gewoon wat moois van mij zien, lekker springen. En ik hoop gewoon mezelf nog een keer te laten en wat voor resultaten erbij hebt. Nou ja, zo be het. Nee, die jongens zijn onafscheidelijk eigenlijk. Hè. Op een gegeven moment natuurlijk is Anne er even tussenuit geknipt. Dus hebben we een skofje hier de strijd in Nieuw-Zeeland zitten met zijn toenmalige vriendinnen. En dat is eigenlijk voor mij wel verrassend. Ik denk, ken die man wel zonder elkaar. Nou, dat bleek toch te kennen. Maar op zich, als de Anne zei de Isbrand en als Isbrand zei het eigenlijk ik gewonnen. En nou misschien van aanhalen ik weer op. Mooi kent toch al. Ja, zo hebben we het. We stappen er maar, jongen. Ja. Maar zo. En natuurlijk voor alle sprongen die we gezien hebben. Sluit er aan met de prijs.